Examenpraat. Ja, ik heb een gouden tip. Beter leren in de vakanties. Dat kan altijd beter. Mijn gouden tip is om op tijd te beginnen met leren, want dat heb ik net in. En dat is net, nou ja, net in, maar op tijd beginnen met examentrainingen doen, dus van vorig jaar en dat soort dingen. Examenlering, nou ja, volle leren natuurlijk, dat spreekt vanzelf. En ja, rustig blijven, dat vooral ik. Want als het net rustig blijft, dan is het niks van komt in de stress en op dat soort dingen, dat mag ik net hebben. Mijn gouden tip is dat je gewoon rustig blijft. Eerst goed de vraag lezen en dan, ja, als je gewoon rustig blijft, dan lukt het meestal wel. Nou, ik zou vetvolle aardexamens, of tenminste een aantal aardexamens leren. Want daar leer je toch het meeste van. Want het examen, dat is heel wat anders als vragen in je boek. Begin op tijd met leren. Dat is wel een tip. En zorg ervoor dat je al met goede cijfers overgaat naar 5 HAVO. En dat je niet op het laatste alles nog moet goed maken. Nou, mijn tip is dat je wel rustig moet blijven en niet dat je heel veel gaat stressen tijdens het examen, want daardoor kan het alleen maar fout gaan. Mijn gouden tip aan toekomstige examenleerlingen is vooral niet dingen uitstellen, zoals ik zelf heb gedaan. En rustig blijven en ja, gewoon op tijd beginnen met het voorbereiden van je examens. Nou, ik heb een hele gouden tip en dat is opleiding les, wat leraren zeggen. Examenpraat.